Verslagenheid en verdriet in het Limburgse Horst. Inwoners leggen bloemen op de plek waar gisteravond tijdens carnaval een 21-jarige man uit Horst werd doodgestoken. Veel mensen waren getuigen van het incident, waardoor de vermoedelijke dader van 19 al snel kon worden gearresteerd. Alle festiviteiten in Horst zijn stilgelegd. Goedenavond. Een drama in Horst. Bij een steekpartij in het centrum is daar gisteravond een 21-jarige inwoner om het leven gekomen. Een 19-jarige Horstenaar is aangehouden. Over de reden van de steekpartij is officieel nog niet veel bekend. Alle carnavalsfestiviteiten zijn direct stilgelegd. Groot verdriet vandaag in Horst na de dodelijke steekpartij gisteravond. Over de toedracht van het incident is er veel onbekend. Mogelijk zou het slachtoffer een ruzie tussen enkele andere jongeren hebben proberen te sussen. Ja, dat is heel erg natuurlijk. Het komt wel even binnen. Loopt je door het dorp en je ziet dit. Je weet waarschijnlijk al wat er is gebeurd. Maar dat is natuurlijk wel heel erg. Je schrok er echt van. Ja, ik was nou niet hier in Horst feest aan het vieren. Maar toen ik het had gehoord, ik schrok me kapot en ik viel echt in tranen uit. Eindelijk kunnen ze een keer echt carnaval vieren en dat gebeurt er sowieso is dat we afgelopen. Ja, ik vind het echt heel jammer, echt. En het carnavalsfeest in het dorp kwam abrupt een einde. De muziek ging uit, de cafés sloten de deuren. En dan kan ik alleen maar respect en waardering hebben voor hoe de horeca dat opgepakt heeft. Die gelijk hebben gezegd van wacht even, als dit in de hand is, dan is het totaal niet gepast dat wij hier staan te vieren. En zien we nog een hele gecontroleerde, waardige manier. Eigenlijk de festiviteiten beëindigd, muziek uitgezet, rustig uitgelegd wat er aan de hand is. En mensen zijn over het algemeen rustig naar huis gegaan. En natuurlijk ook met hun verdriet. Het incident van gisteren heeft voelbaar indruk gemaakt in Horst. Een dag na de steekpartij komen veel mensen hier naar het Lambertusplein toe om bloemen te leggen en hun verdriet met elkaar te delen. Men is boos en verdrietig, maar men vraagt zich vooral af, hoe heeft het hier gisteren zo ontzettend mis kunnen gaan?
Thank you.